Chris en Rogiers. Showtime. Hey Raf, je hebt zelf aangegeven dat je zo graag over Halle Berry wou zingen. Ja. Ik vind eigenlijk geen schoon madame. Maar ik, ja. Nee, jawel. Ja. Ze heeft het verdiend, de prijs, maar ik wil eigenlijk het liedje een beetje sturen in de richting dat elke vrouw wel sexy kan zijn. Elke vrouw wel sexy kan zijn. Elke vrouw. Ons kalfje ook. Halle Berry was in het nieuws omdat ze dus verkozen was tot mooiste vrouw ter wereld. Wim heeft daar ook uitgebreid over gepraat. Ja. En jij gaat erover zingen. Op welk nummer ga je het doen? Op Anouk. Good God. Dat is nogal een patatte nummer, zo recht in het gezicht. Ik heb trouwens na Wim Oosterling zijn interventie over Halle Berry gelezen dat haar orgasmes langer dan ooit zijn. Van Halle Berry. Ja. Nu ze weet dat ze de meest sexy vrouw is. Ja, dat is nogal een uitspraak. Oké, is goed om dat te weten inderdaad. Ja. Veel succes, dames en heren, bij ons live in de studio. De poort gaat al toe. Zeer belangrijk. Hier is Raf van Vrijdag. Toch maar zus en zo, belangen geen elke van Melo. Good God, is deze titel niet gemaakt voor alle vrouwen? Zit je lekker in je vel, dan loop je toch de kop met je vertrouwen. Oeh, ik zing je hier op cue, knoppen in je oren. You are sexy too, dit is wat je wil horen. Ben je eigenlijk fan van Mary Halle? Lijkt ze jou een sterke vrouw met ballen? Rogiers denkt, wat een lekker wijf. Ornelis zegt, blijkbaar van mijn lijf. Oeh, meest sexy vrouw op deze aarde. Heeft die titel eigenlijk wel waarde? Elke vrouw is een klasse apart. Kijk maar eens naar onze showbiz Bart. Oh God, deze titel is nog ook voor alle vrouwen. Zit je lekker in? Too sexy for my love, too sexy for my love. Love's going to leave me. Allemaal. I'm too sexy for my love, too sexy for my love. Love's going to leave me. Oh God, is deze titel niet gemaakt voor alle vrouwen? Zit je lekker in je vel, dan loop je toch de kop met je vertrouwen. Dat is wat Halle Berry doet. Oh, knoppen in je oren. You are sexy too. Je bent nu eenmaal sexy geboren. Yeah. You are sexy. Cornelis en Rogiers. Showtime.